Ja, de winnen nou, goeie. Wij spelen toneel wanneer de tijd ervoor is. Nou, de tijd is nou riep, de prum hing hier aan de boom. Jim. Ja? En we hebben het nog mooi uitzien hier, of net soms. Je weet me nog. Dit is Marianne, dit is Egbert, Hubert Tony. en Tony, Roesanne. En wij spelen in Amadeus, het mooie stuk van Karin Itzinga. Ja, maar Karin Itzinga. Ja, die had er ook gewoon nog niet, hè? Maar ik zie dat ik die kop kan opgeven. Ik heb ook niet te slapen. Ja, we krijgen wat, joh, het om de volle onderkant. Ik zie het er net niet zijn. Maar we praten Fries en dat vinden we belangrijk. We hebben de toetsjes van Duitse Kroes op de druk hingen en daar ben we heel blij mee. Ja, hij heeft die net. Oké, die krijgen we ook, toch? Nou, ontje, ontletter en we zeggen wel Graag, later.